Belangrijkste nieuws op een rij gezet en we beginnen met de uitspraak in het kort geding van de overheid tegen ABFO. Er is vanochtend door de rechtbank bepaald dat de staking moet worden opgeheven. Waar gaat het over? ABFO-medewerkers zijn sinds vorige week in een werkonderbreking omdat ze vinden dat hun werkomstandigheden niet hygiënisch zijn in het WTC. Er zijn daarna verschillende aanpassingen geweest en volgens de minister van Financiën, Javier Silvania, moeten ze weer aan het werk, want elke dag dat de belastingmensen niet werken betekent een dag dat er geen geld in het laadje van de overheid komt. De ABFO vindt dat ze het recht hebben om te manifesteren, om te laten weten dat de arbeidsomstandigheden niet goed zijn. Daarover was gisteren een kort geding en vanochtend om 10 uur heeft het gerecht bepaald dat de ABFO binnen 24 uur na betekening, dus vanaf nu 24 uur van het vonnis, de collectieve actie moet staken en gestaakt moet houden. Ze moeten haar leden via de radio en televisie oproepen om hun werkzaamheden per direct te hervatten volgens het geldende dienstrooster. Een duidelijke uitspraak dus van de rechter